Iemand die meer weet over de bloedige overvallen van de bende van Nijvel in de jaren 80, spreekt voor het eerst met de pers. Hij heet Erik Lammers en hij behoorde tot de extreemrechtse organisatie Westland New Post. In een interview met de RTBF, dat vanavond uitgezonden wordt, zegt hij dat hij destijds op verkenning geweest is in de lijzenwinkels die later door de bende van Nijvel overvallen werden. Bij die overvallen kwamen alles samen 28 mensen om het leven. Labijt, het beest, zo wordt Erik Lammers genoemd. Hij werd begin jaren 90 één keer vrijgesproken en één keer veroordeeld voor een dubbele moord. Hij was al van jongs af actief bij extreemrechts en werd bij de geheime neonazistische organisatie Westland New Post opgeleid om te moorden. On vous fait faire des petites choses, et puis encore des petites choses, et puis on peut plus reculer parce que vous êtes tenu et coincé par les petites choses que vous avez fait avant, et ça vous oblige à en commettre des grandes après. Een piste die opnieuw op tafel ligt in het onderzoek naar de bende van Nijvel is dat de aanslagen op de warehuizen van de Leijzen beraamd zouden zijn door Westland New Post. Het doel terreurzaaien bij de bevolking, om zo politie en rijkswacht te versterken in de strijd tegen het communisme. Daar zijn aanwijzingen voor. Zo werd een auto die gebruikt is bij een overval teruggevonden in een bos waar de organisatie schietoefeningen hield. Lammers zegt dat hij niet betrokken was bij overvallen, maar hij heeft wel verkenningen gedaan in de lijzes die later overvallen zijn. Les magasins qui ont été attaqués ont tous été surveillés. Il y a eu d'autres magasins qui ont été surveillés, mais qui n'ont pas été attaqués par Bras Morlon par après. Il y allait y avoir fusillade, il fallait vérifier par où venait la police et quels étaient les meilleurs itinéraires de fuite. Over een jaar verjaart het onderzoek naar de bende, maar de regering wil die termijn verlengen. De onderzoekers hopen intussen andere leden van WNP aan de praat te krijgen. On n'avoue jamais. Et pourquoi ne pas avouer? C'est un principe. C'est un principe. Et c'est ce qui a fait d'ailleurs que les gens du Bras Wallon n'ont jamais été pris.